De afgelopen 2 jaar reden maar liefst 14 vrachtwagens zich vast onder het viaduct onder de oversteek in Nijmegen. Dat zorgde natuurlijk voor schade aan zowel auto's als brug. Nu gaat de gemeente er iets aan doen. Er komt een omleidingsroute voor vrachtwagens die hoger zijn dan 2,90 meter. Dat bleek de goedkoopste oplossing. Blijkt die niet te werken, bijvoorbeeld omdat bestuurders toch niet goed weten hoe hoog hun voertuig is, kan alsnog een geavanceerd hoogtedetectie- en waarschuwingssysteem worden ingezet. Dat zou dan wel 50.000 euro gaan kosten voor anderhalf jaar.